Tom Jelte Slachter en Stef Clement zijn deze Giro kamergenoten van elkaar. Ze hebben veel lol met z'n tweeën. Ja, we maken er het beste van, joh. Nee, we hebben niks te klagen staan. Ja, is wel gezellig. Zeker op een rustdag, dan zit je natuurlijk niet heel de dag op de fiets. Dus dan, ja, dan zit je lang op de hotelkamer. Dus dan is het ook wel belangrijk als je een beetje lol kan maken. Een beetje goed bij elkaar kan opschieten. Ja, en er wordt wel een beetje gelachen hier? Jawel, jawel. Ja, goed, ik bedoel, je zit 4-5 uur per dag op de fiets. En dan is het hard werken, maar daarna moet je ook kunnen ontspannen. En moet je ook wel eens over wat andere dingen kunnen praten dan het fietsen. En we hebben wel dezelfde humor. En kunnen elkaar ook het is een beetje uitdelen en ontvangen. Maar erbij, hè? We lachen wel genoeg met elkaar. Stef heeft zelfs van huis een cadeautje voor Tom Jelte meegenomen. Ja, dat is het. Ik had van thuis uit wat dingetjes meegenomen. Af en toe moet je even een lolletje inbrengen. En, ik had tegen een man die tegen me gezegd toen we wisten dat we bij elkaar op kamer zouden liggen in Giro van ik zal een slaapzakje voor je meenemen. Nee, hij zei ik zal een cadeautje voor je meenemen. Ik dacht, nou ja, misschien krijg ik nog gewoon iets leuks, iets waar ik wat aan heb. Maar hij moet natuurlijk weer lollig doen, dan komt hij met zo'n oude vod aan. Nou ja, Tom is natuurlijk de Benjamin van de groep en hij heeft natuurlijk pootjes van de grote man al, maar hij is nog maar 21. Dus, 22, hè? Ja, hij zegt dat hij 22 is. Maar, nee, we maken er wel wat grappen uit dat hij de jongste is en de kleinste is. Maar het is altijd wel met wederzijds respect en dan blijft het ook leuk. Dus, en soms heb je elkaar ook gewoon helemaal niks te melden op de kamer. Dan ben je gewoon met je eigen ding bezig of met de computer of met thuis aan het bellen. En dat is ook belangrijk dat je elkaar even de rust kunt gunnen. Ondanks dat je met elkaar op een paar vierkante meter zit, moet je ook ruimte voor je eigen ding hebben.